Nog zo'n 2 hele dag om een sigaret te roken en dan begint Stoktober. Het jaarlijkse initiatief om mensen te helpen om op te houden met smoken. En Wietse Hoekstra van de Triemen, ook bekend als de prachtige Curvelicious Diamond, is de Frieske ambassadeur voor Stoktober. En hier onskoot in de studio. Goedemiddag. Goedemiddag. Haast lang nijtocht doet ze daar vregen als ambassadeur? Nou, eigenlijk helemaal net. Ik wie eigenlijk wel rechtstreeks het besluit dat ik zei van ik doe mij. Dus dan moest je gewoon ophouden. Ja, eigenlijk wel. Ja, maar ik hier even een stok achter de deur nodig of zo. Nou ja, dan is Stoktober natuurlijk een hele mooie stok. Ja, denk ik. absoluut. Ja, absoluut. En waarom is het belangrijk om mij te doen? Nou, ik denk dat het nou wel lang genoeg west had, dat ik rookt had, zeg maar. En ja, hoe fijn zou het wezen als het een leven hak is zonder middelen om de dijk terug te komen, zeg maar. Dus ik denk dat het tijd is om te stoppen. Ja, want hoeveel rook is er nou nog ongeveer? Nou, het gaat nou net zo helemaal meer. Ik heb wel vreemde rookpatroon. Gewoon dat ik echt wel grote pakjes dijs leeg rookte. Dus soms wel 40, 50 sigaretten. En ja, nou, wat zal het nou wezen? Misschien 10, soms wel minder. Ja. En hoe dreig wordt het dingst om op te houden? Nou, ik denk dat het eerst wel pittige dagen worden. Maar daarna mag het wel goed komen. Ja. Ik had er vertrouwen in. Ja, dan was natuurlijk een voorbeeldfunctie. Ja, klopt. Wat voor tips worst al meenemen, was toch zelfs broek om het echt vol te houden? Hè? Want het idee is dat er in ieder geval 28 dagen. Ja, dat is nou ja, niks maat natuurlijk. Hè. Ze zei van nou, als het echt niet lukt, dan is het net oors. Maar probeer je dan wel de dag daarna gewoon weer op nee te beginnen. Maar ja, aanleiding zie ik je, denk ik sowieso. Een beetje vertierd zie ik je om er net bot om te denken. Dus autorijden of even niet naar je ta of Halloween staat natuurlijk aan. Ik ben voor de door, dus moet ik wel al je make-up lookjes creëren worden voor de Halloween. Dus ik denk, nou ja, daar kan ik altijd nog om beginnen. Ik denk van, ik ga vaak had ik daar een Janne vrij wie of zo, dan wie het toch ging ik altijd even in het hak zitten en dan had ik kacheltje en dan zie ik daar altijd even mijn telefoon en even dit en mailtjes en die en bel je en dit even de waan regelen en appen en filmpjes bewerken van social media en zulke soort dingen. Zie ik daar altijd, nou ja, dan past er samen een sigaretten doorheen. Dus dat patroon maak ik wel een beetje van aan, zeg maar. Ja, want dat is natuurlijk ook belangrijk. Dat is bepaalde patroon. Werd zo'n sigaretje dan altijd bij. Ja, dus dat klopt. Dat was wel een beetje breken. En dat is toch wel weer even een oorritme ondernemen. Dus dat had ik even tijd nodig. Ja. En ja, wat was nou eens al je dwan als ambassadeur? Nou, het is de bedoeling dat we aan een soort dagboek bijhouden. Dus dan wil ik filmpjes online zetten. Nou ja, dan maken we een soort update aan hoe het nou eigenlijk gaat. En is wat vol te houden. En komt het en hoe goed het. En nou ja, een beetje de live update hoe het stapje maar roken gaat. En er is ook al social media content maken voor u. En dat komt dadelijk ook online. En de kist me weer omvinden. En het is de bedoeling dat ik meesten Dieter van hier besteden om te stopjen en ik motiveren om te stopjen maar ook en dat we samen de eindstreep halen. Ja, en dan is het natuurlijk altijd wel vrij iepen. Ja, lees dan ook alles zien van afwenningsverskinsels en ik wil wel een beetje inderdaad. Ik ga er wel echt hoe naar. Het is wel gewoon belangrijk dat het eerlijk best in zo'n proces. Dus als het echt een kutdag is, ja, dan was het gewoon een kutdag nemen. Ja. Daar kon ik net omheen draaien. Dat had ik voor het zijn. Ik zei het me net zin. Ik zei, nou steeds ik het gewoon weer op steed. Ik zei, wie maakt het net mooier meisjes dat het is. Want we weten al dat het gewoon helemaal net zo makkelijk is om te stoppen met roken. En vooral als ik dan de reacties lees onder de berichten. Dat mensen echt zeggen van, nou ik ben al 4 wie je stopt en ik mis het nog steeds. Dan denk ik, ja, dat is wel echt pittig. Ja, wat denk je dat het meest missen is? Ja, het is toch wel een gezelschapsdingetje of zo. Ja, we dan ergens zitten en dan op een terrasje en dan een drankje en dan stek een sigaretten hoor. Maar het is het gewoon heel raar eigenlijk. Want ik wie les in Amsterdam en dan ben ik gewoon terras en rookvrij. Dan mij helemaal niet meer rookt weer op een terras. Terwijl als hier in Liens zeggen staan overal sigaretten op tafel, mochten ze binnen nog roken. En in restaurants, cafés, overal mocht het. Vroeger zelfs vliegtuig, trein, bus, het mocht overal. Ja, hier is vergaderingen. Ja, en overal mocht er ook weer. En in Sint-Wurg is het eigenlijk gewoon een heel groot taboe. En het is, ik had het een beetje, het is ik net meer in de mode.
Nee, dat helpt ook wel. Ja, en dat helpt inderdaad. Ik wil bij mij. En dat is ook wel een beetje een motivatie om te denken van. Ja, eigenlijk had ik al. Nou ja, het zien jullie rook denk ik al. En dan staan op straat dan staan iedereen een oorstekker in de bossen. Maar als het in Wurg in je vreugd is, zit ik gewoon vreemd of van rooks toen nog. Ja, dat is echt wel een beetje een ding dat ik denk, ja. Er lijkt wel steeds meer een lijn op het roken. Dat mensen wel echt zoiets hebben van. Nee, het is net meer hip. Het is net meer hip. Nee. Nou, dan is het mooi. Dan is het echt een mooi moment inderdaad om te stoppen. Ja. En als het nou zei van mensen die dit jaren, die het inspireren worden toch die verhaal nou, hoe kennen die het beste meedoen? Nou, dan kun je op de website van Stoptober een heel programma iets vinden. Daar kun je die ook op aanmelden. En dan kun je dus van Manje Janne de app downloaden van Stoptober. En daar staat elke dag een motivatie in. Daar staan aanleidingstips in en eventueel hulp. Er zit ook zo'n soort chatfunctie in. Dan kun je bijvoorbeeld met je praten als het net lukt. Er was een probleem. Haast was ergens in onreins. Dan kun je contact opnemen. Zulke soort dingetjes. Dus dat is echt wel. Dat gaat zo goed voor elkaar steeds. Maar daar kun je echt wel motivatie uithalen. Ja, dat is het echt een beetje mijlkoor dan. Ja, absoluut. Dat is dus de website www.stoptober.nl. Maar goed, nog 2 hele dag dus. Ja. Hoe komst je die terug? Gist extra roken of helemaal net? Of best al aan het opbouwen? Nou, ik rook nog wel al een stuk minder dan dat ik altijd die. En nee, ik wil net echt net meer opbouwen. Ik wil ook gewoon van de laatste sigaretten genieten, om het zo maar te zeggen. Nou, nee, genieten. Dus geniet er nog van, dat zei ik altijd. Maar het zit nog in het patroon. Dus daar geven we nog even met tro. En dan is het Manje Janne in... ik geloof in Amsterdam werd we wijzen maar te werden. En dan is het officiële aftrappunt van Stoptober. Dus dan wordt de pers ook weer. En dat we dan de laatste sigaretten omsteken en uitdrukken. En zulke soort dus stukjes. toch alle ambassadeurs Mijlkoor die steken alle dan ambassadeurs komen dan weer bij elkaar. En dan is het officiële aftrap van Stoptober. Zeg maar, ja. En just er naar uit of just er chin op? Ik denk beide wel een beetje. Het is een beetje een combinatie van beide. Ik denk dat ik dan nog wel een beetje ergens motivatie vinden maat om echt te stapjen, om het zo maar te zeggen. Maar het is wel, ik wil er wel van gaan. Dat is het echt wel weer. Dus het is ook wel weer een beetje van beide. Ja. Nou, heel soort succes. Komt helemaal goed. We zullen die volgen. Begin ervoor. Alsjeblieft.